Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is Matthijs Sikkers van den Berg, de nieuwe lijsttrekker van GroenLinks bij de komende statenverkiezings. GroenLinks is kwalijk een politieke factor van belang in Friesland. Hier en daar een wethouder, wat raadsleden en hier zit in provinciale steden. Dat is het wel. Daar wil de nieuwe, beëerde lijsttrekker Matthijs Sikkers van den Berg verhoring inbrengen. Maar hoe? Daar is een van de vragen die we stellen aan Matthijs Sikkers van den Berg. Welkom in het Politbureau. Dankjewel. Lijsttrekker worden van de partij die het investeert en eigenlijk nooit meer als het vastzitten heeft. We beginnen in de goede giet hoor. Nou, ik heb er vooral zin in. En ik moet die toch wel even corrigeren, want we hebben wel vaker meer zitten hoorn als 2. We hebben een keer 3 hoorn, maar toen er nog 54 zitten. Ja, nu ben het er 43, dus dat is wie. Sinds die tijd, je zet er op in bijvoorbeeld. Ja, nou ja, maar dat wie ik wel in ons grootste dieptepunt wat we hebben als partij. Hè. Dat wie het moment dat Jolande Sap oorgong naar Bram van Ooyek en daarna is de partij eigenlijk zin maar groeit. En dat is waarom in mijn gemeente en dat je zo zeggen. Ja? Dat zul je waarom in de peilingen misschien, hier en daar lokaal. Maar verder in Friesland, als je zeker naar de provinciale politiek zorgen, dan stelt GroenLinks net zo vreselijk volk voor. Maar het is natuurlijk ook heel lastig om als eenmansfractie om zo volle werk te verzetten. Hè. Dus pik 10 dossiers terug, de belangrijkste dossiers, en daar zelfs die op profileren. Ja, dat is een beelig vol werk natuurlijk. Dat ben je nou in de riedsfractie van de Frieske Marn, want daar zit je nou als riedslid. Heel oorswend. Daar ben je net al in. De kans bestaat dus wel dat je die stedenperiode wel alleen nog ingaan moet. Nou, ik ben natuurlijk voor jou alleen nog geweest. Dus ik weet wat het is om alleen nog aan het werk te gaan en alleen nog aan het werk te moeten. En sinds maart dit jaar ben we maar in twaan. Dus, en ik moet eerlijk zeggen, dat is fantastisch. Maar in twaan, dat is een groot verschil. Maar hier in de steden gaan wij er toch wel vanuit dat 3 of jou zitten helder is. Zeker als ja, dat meen ik. Als het just nou het percentage waar wij tussen schommelen als wij verkiezingen hier in Friesland of landelijk provinciaal bestuur, zitten wij tussen de 3 en 8%. Dat is een groot verschil. Je bent toch wel de partij van de bakfietsen en de hipsters, maar we wat Ronenstedt-achtig. In Friesland valt het altijd weer oud. Ja, nou ja, de cijfers die ik neemde, dat we in de tweede keer met verkiezings van het standje hier in Friesland. Dat is 8, nog wat procent. Ja, dus in Friesland wordt altijd oorstemd, dat het om Friesland gaat, hè? Nou ja, ik denk dat ik daar een groot verschil in maatje ken. Omdat ik jong ben, ik ben geïnteresseerd in Friesland. Ik houd van Friesland en ik denk dat ik niks anders steeds mooi met mij neem. Ze hebben ook op uiterlijk geselecteerd. Jesse Klaver van Friesland. Nou, ik denk om de kroon. Hè? Red van de Honig, die heeft natuurlijk jarenlang eens vertegenwoordigd in de steden. Hier een mooie bos met krullen. En ze zullen wat tocht hebben bij het bestuur. Laten we er hier maar krullen nemen. Dan, ja, net om de inhoud. Nou ja, dat hoop ik al. Maar de krullen zullen wel mooi spelen. Wat is inhoudelijk jouw sterkste punt dan? Nou ja, de klimaatverandering is een groot item wat zeker hier provinciaal spelen gaat. We hoort dat in Friesland de mensen hun nog meer zwaar gemaakt als in orenplak in Nederland over de klimaatverandering. Dus daar moeten we bot op inzetten. Ja, nou, het is een nieuwe reekwolk boven de rek in Haas. Ja. Die moet ik zich allemaal ook dicht. Nou ja, er moet in ieder geval wat gebeuren. En GroenLinks heeft natuurlijk in 2016... Ja, wat gebeuren? Er moet altijd wat gebeuren. Maar wat moet er gebeuren met de rek? Nou ja, de rek moet technisch nationaal worden. Laten ze nou eerst die APK-moortje die wij inzien in 2016 nou eens even neu komen. En laten ze nou die brief die Brokskouwen heeft, laten ze die nou eens even goed lezen. En nou ja, er iets mee doen. Dus op dit stuit opnieuw een shuttle-steuring in de rek op het moment dat wij mogen praten. Je hebben vorige week, of 2 weken geleden als partij GroenLinks, maar wat andere partijen een motie inzinnen dat je hem zegt van deputaire Schrier strenger optreden in de rek. Maar aan de andere kant, hij zei de rek heeft terug op 60 storingsuren in het jaar. Als de volkszones net in gevaar komt, mooi dat gewoon. Dan heb je toch geen poort om op te staan? Nou ja, dat is natuurlijk de papieren wie hier. Daar ken ik net omheen, dat is heel simpel. Maar wij hebben als volksvertegenwoordigers een vertegenwoordiging, een verantwoordelijkheid, moet ik zeggen, het zijn de inwoners van Haas en daaromheen. Die mensen maken hun volkswagen en de communicatie door is gewoon net goed. We hebben het afval dan heen, want het is de skinste afval van Nederland. Nou ja, er zit geen meter in voor de dioxine, dus we weten eigenlijk net zeker wat er uitzet wordt. En dat is dus extra iets. De communicatie daaromheen moet duidelijker, zodat we weten waar we toe hebben. De gemeenten ben wel ondeelhouder. De gemeente met jou waar komen. Ja, zeker. En daarom zullen wij uw college oproepen om als aandeelhouder daarmee aan de slag te gaan. Lik als dat Haas dat ik dient het in haar gemeente. Maar stel hij niet dicht, dan gaan de tarieven van u als Friesen, als inwoners, die vliegen omheen. Nou, ik heb begrepen dat er wel meerdere afvalverwerkers binnen die net altijd duurder binnen als omrin. Noordzaak, de Friese politiek al heel lang over discussieert en dat ik maar net naar Arno te komen, dat is het wienmoen. Je bent voor de dwarpsmoenen?
Ik ben zeker voor de dwarfsmoenen, ja. Waarom eigenlijk? Nou, vanuit meerdere eigen ik vind het belangrijk dat er draagvlak is voor nieuwe vormen van energie. En de dwarfsmoenen die creëert draagvlak, want het is een moenen van het dwarp voor het dwarp. En meestal veel dat ik echt zag. Maar de moenen creëert niet alleen het draagvlak, creëert ik verzet, de landschapspinnen. Daar ging gewoon voorbij. Nou, ik daarin neemt het dwarp mooi en neemt de omjouwing mooi. En dan schijnt het gewoon echt wel mooi te vallen. Zeker als mensen zeggen wat het yield wat ze aan dwarfsmoenen opsmieten kan, in reducen bijvoorbeeld, voor het dwarp budgetten kunnen voor de meeste hun portemonnee. Van de Green is links, dat het yield de pinen vergoert. Dan zou de provincie wel, het is wel verrommeling. Hè? Wij willen eigenlijk alleen nog maar in C, of in Isselmar in dit geval, bij Makam, waar we wie moeten, en bij de kop van de Oosterdijk. Hiddenhouw. Nee, Hiddenhouw. Daar ben je het dus niet mee eens. Nou, wij hebben direct zinstemt. Maar dat ging om de hicht, hè, want we moesten alles chimico aanwagen. En het gaat erom dat er genoeg duurzame energie opwekt, zodat wij onze doelstellingen komen De afspraken die het maken binnen Maastricht, daar maar we u onconformeren. Precies. Maar goed, hoe leger die wiemoen, hoe meer het je de deel zetten moet. Ik had door je maar dwarsmoen van alles die opjeften, moet er komen. Hoe los je hem dat ook niet links dan op? Maar wien is natuurlijk een vorm van nieuwe vormen van duurzame energie. Ja, kerncentrales kennen natuurlijk ik nog. Als het om mij loopt net. In ieder geval geen kerncentrale in Friesland en geen kernafval in Friesland. Ik liet daar gewoon gelijk heel duidelijk in wijzen. Daar valt mij dus net over te praten. Welke alternatieven is er wel om te praten met hem? Zonnepanelen. En zonnepanelen op bedrijfsterreinen. Zonnepanelen. Dat is eigenlijk een drip op een gloeiende plaat. Het zit net op, dat is het probleem. Nou ja, we moeten wel wat gaan doen. En als het juist dat er nog zoveel dagen binnen we geen zonnepanelen op lezen, dan denk ik dat daar nog wel echt wat te winnen valt. Ja, kost een hoop yield, hè? Een kernenergie. Het kost dik een hoop yield, ja. Ik kan toch goed worstelen zeggen, Joost is daar ook mee sterk formatie. In Friesland ben je al heel fier. Hè? Bijvoorbeeld ook energie-neutrale huizen. In 2050 moet dat alle energie-neutraal wezen. Een heel soort zaken binnen al besluiten naam. Als jou keersen weer investeren, hoe kan je dan toch nou het verschil maken? Op welk vlak? Nou ja, die dwarfsmoenen, dat vind ik echt een ding waar wij echt een verschilmaatje kennen. En daarnaast zullen er ook maar de landbouw praten worden moeten, want we moeten zien hoe we echt de CO2 uitstoot op dat niveau verrooien kunnen. Ja. 24 november, dan wordt het definitief als je de lijst worden, want dan gaan de leden erover. Ja. Er is toch ook nog wat een beetje een scale, hè? Want je bent net de enigste kandidaat listloeker, want Jan Aartsen Nicolai, die het nou in de steden zit, die ik graag willen wonen. Maar die wordt het net. Die is net eens met de commissie. Jo bent worden, want Jo zo'n beter scoren op zaken als uitstrieling, het tonen van ambitie en leadership en het helder uitdragen van standpunten. Ja, ik hoop dat dat dan. Nou ja, ik hoop dat ik dat nou doe. En ik denk dat dat ook onder het bestuur is, want die heeft de gesprekken via de kandidaatcommissie. En die ben daar bij hun mening aan. Ja. Want je het wel worden, hoe jou hier, wat wil je dan bereikt, hè? Concrete zaken? Nou ja, ik zoek graag willen dat wij energie-neutraal zijn en CO2-neutraal zijn. Maar binnen algemene kreten nog wat, hè? Taspitst op Friesland. Nou ja, ik zou het mooi vinden als wij gewoon 80% van de energie die wij opwekken, het lauwt natuurlijk tussen, maar dat we die ook bezuinigen. Want wij moeten ook gewoon net alleen nog oors met energie omgaan in de opwekking, maar ook gewoon in het gebruik daarvan. Ja, nog hier een maatschappelijk debat, en dat is dat van de Zwarte Piet. Ja. Komende sneur is de intocht. Je zelf ik een zwansie van, nou die is nog net niet hier, die zullen net zo mooi waren in die hele discussie. Over het hele beleving daarvan. Maar goed, sneur is de intocht onder oren in Ljouwt. Kijk als Zwarte Piet het onkundig in Ljouwt, en ik een dok om te demonstreren. De FNP wil een verbod op de demonstratie. Wat de burgemeester dan, even zo? Nou, ik vind het recht op demonstreren vind ik heel belangrijk. Dus als het aan mij loopt, dan komt er een demonstratie omdat iedereen het recht heeft om te demonstreren. Een vreedzame demonstratie. Ja. Nog even jouzelf. De Antje besluit, je zit nu in de rier van de Frieske Marten. Als je ook eerst weer investeert, betekent dat dan de eind van de rietslidmaatschap? Ja. En toch ben je nog in jelly dwaande, of correct, haast een jaar in de nieuwe periode. Is dat dan het kiezersbedrog? Nee, dat wel op jou stemt in de Frieske Marren. Ja, dat klopt. Maar ik denk dat ik de inwoners van de Frieske Marren en in de provincie heel goed vertegenwoordigd ken. Zeker op dossiers als Lelystad Airport en het landschap. En ik liet een hele goede, sterke fractie achter die het heel goed van mij oornemen kan. Maar snap je het argument wel? Ik snap het argument, maar ik zeg het niet. In de steek letten? Ik kan me net indenken dat mensen het Safiel zullen. En die het wel veel, die het weg gewoon. Nee, ja, die mag je altijd contact maar weer opnemen. Oké. Dat is zo zin, hoe het 24e gaat. Ja. Moet je het worden. Ja. Dat even nou, als je maar beginnen vanuit dat het zo is. Dit intussen kan ik even zien naar hoe het uw cartoonist Gerco van Beek, naar Matthijs Sikkers van den Berg en GreenLinks Sjoenhet.
verrassing uit Sint-Niek. Nou, we zullen inderdaad zien dat je aanstelist Luca van GroenLinks hier in Friesland. Bedankt in elk geval voor dit moment voor je komst naar het Politbureau. We willen graag dat je voor dit programma beschikbaar blijft. Tieren dank en dat is ook de van. Ons Safie het Politbureau, bedankt voor het zien en graag ons na je weekend.